en welkom vanuit het Abeletse stadion. We hebben joggen nou nog een leeg veld zo goed als. De laatste ben nog even onder het prikken op het gas om het veld, wat de vierde heerlijk bijleidt, kleed een maatje van de oefenwedstrijd. Die daast om zo'n uur lot gaat tussen Sportclub Heerenveen en Rayo Vallecano. De laatste oefenwedstrijd van het seizoen van Heerenveen. En de nieuwe trainer Robin van Persie begint. Hoe 2 weken de eerste wedstrijd in de competitie tegen Ajax in de Johan Cruijff Arena. De weken daarna tegen FC Utrecht. En de weken daarna tegen FC Twente uit. Een flink pittig begin dus van de competitie. De spelers staan intussen gekleed in de spelerstunnel om het veld aast op te komen. Dan kan ik je alvast vertellen dat we aast joggen naar een overtal zonder, dat joggen hier ik al, Andries Noppert. Mickey van der Hart staat op de goal. Denk je misschien, oké, zou dat misschien betekenen dat Andries Noppert aast in de eerste competitiewedstrijd ik net speelt. Nou, die conclusie kun je nog net zoeken. Want volgende week in de laatste oefenwedstrijd in en tegen Middlesbrough in Engeland, dan speelt Andries Noppert bijgelijks in de basis. Ik in de basis. Daar zwaait hij links. Daniel Karasbak in de spits. Maar we beginnen eerst met het Fries volkslied. De tribunes, het zit net vol, zeker net. Ik denk net dat we op de helft zitten. Een trainer zit vult in het Abeletse stadion. Ze zoeken het harde schoen, gratis naar deze wedstrijd. Van deze oefenwedstrijd dus tegen Rayo Vallecano, de nummer 17 van de Primera Division van Alroende seizoen. Misschien, hey, Sontje, dan ben je misschien degradeerd. Nee, competitie, nee. Er zitten 20 ploegen in de Spaanse eerste liga. De Eredivisie van Spanje. Maar dan geven we een oer naar die opstelling van Sportclub Heerenveen. Op de goal dus Mickey van der Hart. En volgende week speelt het dan Andries Noppert. En daarna, denk ik, zal trainer Robin van Persie naar alle gedachten bekend maken waar de eerste keeper wordt. Rechtsback is Oliver Brouwde. Linksback is onfieder Mats Keulert. Centraal achterin Pavel Bogniewicz. Thierry Mooi, Nijkommer, Sam Kersten. Dan op het middenveld ik en Nijkommer, Amara Condé, een Duitser. Hoekkamp van eerste FC Magdeburg. Verder op het middenveld Simon Olsen en Luc Brouwers. Rechtsboeten is Danilo Al-Sayed. Ik en Nijkommer. En onder de linkerkant Oussama Saroui. Hij is er. De ook nog van Heerenveen en de supporters hier nog altijd. En in de spits dus Daniel Karasbak. En dat is vanzelfs wel nieuwsgierig. Hoe komt dat nou krijgt maar die spits? Karasbak, Orolin, Oerkaam uit Noorwegen bij jong talent. Wordt hij nou wel de nieuwe spits van Sportclub Heerenveen? Of
is het Ion Nicolaescu. De hotrap. Skietjochter Luc Timmer. En de bal naar achteren naar Mickey van der Hart. Condé. Sam Kersten. En die risicovolle paas, die wil Robin van Persie. Nou voelt dit nog wel wat mooi, maar dit is wel van de goede bal op Daniel Karlsbak. Oeh, dan komt hij flink in botsing bij die keeper, Dani Cardenas. En daar kun je nog wel wat van sissen. Het ziet er net zo lekker uit voor Karlsbak. De botsing tussen de keeper, die zien verontschuldigingen voor makkelijk. Ik neem aan dat Heerenveen een vrije trap krijgt. Of jouw skietzochter Luc Timmer nou aan dat het een skietjochterbal is of een ingooi zelfs. Nee, een skietjochterbal. Dan mag ik toch eigenlijk wel hopen dat Vallecano die bal weer omjouwt. Of jou is een ros naar voren en dat is het, ja. Oké. Ja, die risicobal, dat is een bal die trainer Robin van Persie, zo liet hij de tariening wel een paar keer witten. Die wil hij graag zien. Van achteruit. Dat hij een goede bal niet krijgt. Dit is wat minder voor de keeper van der Hart. Komt wel goed lonen bij Karlsbak. Dus eigenlijk ik wil een beetje wat je zien wil, een vrij trap voor Heerenveen. Dat is wat voor Braan altijd uit, de kapstokspits. En dat had die Karlsbak natuurlijk wel een beetje in hem. He. Hij is grut, hij is lang, hij is best wel sterk en hij is ook heel snel. Sinds een week wel eens geskeerd. Hij had alle voorwaarden, alleen hij liet het nou dan nog niet zien. Van der Hart. Saroui, Karlsbak. Goed verlengd. Nee, trekt de scherp. Cardenas, de keeper dus. Wegrijdt Vallecano, maar Easy Palazon. De vrije trap mooi. Fysiek sterke ploeg, dat Rayo Vallecano. Vrienden weekend nog oefenen in Onderoren. Sporting Braga 2-2. Vrienden seizoen nog een Champions League deelnemer. Sporting Braga uit Portugal. Spelen ze haast maar dezelfde spelers als nou. De rechtsback van Vallecano is bijgelijks Ivan Balju. Die speelt op dit aanroende Europese kampioenschap nog maar van Albanië. In een wedstrijd in Spanje, dat wel. Flansen doen. Van de letteren Europees kampioen. En op de bank zit er nog Ratio. Misschien dat hij nog in het veld komt. Maar opvallend blauw hier. Dat wie de rechtsback van Roemenië. Die nog in het Nederlands elftal spelen op het Europees kampioenschap in Duitsland. En dit is Saroui. Combineren, maar Keulert en Utheli. Ja, en goal. Nee, dat net. Twee aardige momenten toch als Sjoen. Wil ze nog geen fjouwmerit nu de Wijs binnen. Goeie actie en een combinatie tussen Keulert en Saroui. Het schot mist dan correct even precisie. Weer een vrije trap van Vallecano. Toch wat, nou, we toch maar eens een hege druk zettend van Heerenveen. Dat is wat Robin van Persie in de tariening een soort zijn had. Chelsea spelers dit, wat Brouwers nou doet en Al Sayed. Dan maar hopen dat ze daar net onderuit voetballen kunnen. Nou, dat gebeurt ik weer aardig. Want Heerenveen dan weer, nou, zo is de bal bezit. Maar hier trapt het Raúl de Tomàs die bal helemaal mis. En had Heerenveen wel weer balbezit. Al Sayed. PW Klein ik kwam uit Noorwegen. Maar had ik Iraakse roots. Dus Danilo Al Sayed.
spelen daar uit het algemeen links boeten. En de verwachting is natuurlijk wel een beetje dat Saroui toch nog voortgaat deze simmer. En dat Al Sayed dan op de linksboeten misschien nu de voeten kan. In elk geval concurrentie krijgt dan ik nog van Sebaoui. Die Sebaoui is Aroune Wieke gepresenteerd. Wordt hier van Feyenoord. Maar zit Joet net op de bank. En ik kan je vertellen, die bank van Heerenveen, die is heel iets. Maar die bank is wel heel groot, omdat de meesten die erop zitten het nauwelijks vult. Ben Klaverboer en Jan Bekkema, dat binnen keepers. Daar zit Noppen dus bij, gelijk ik net. Dan Isaiah, Bram Rovers, Ties Oostra en Dimitri Rallis. Dan ben dus veel spelers. Mannen als Nuneli, Nicolaescu. Ja, die zijn er al hier net bij. Die spelen morgen nog een oefenwedstrijd in een ploeg van de VVCS. En al die spelers zonder contract die dan in de tarriering van het seizoen, want dit hadden een beetje Shen litten kennen. Voetbalvereniging voor contractspelers, VVCS. En dat is morgen een beslechte oefenwedstrijd, maar uiteindelijk min of meer de tweede selectie. Maar die zitten hier dus ook op de bank. Het is dus echt de bedoeling, het is over spelers zo goed als alle jaren 90 minuten een maatje. Dus misschien wel wat wisselstappost worden nog. De Dimitri Rallis spelen bijgelijks voor de weekendje Pek Zwolle nog in de basis in het begin. Dit is wel goed, die tandem aan de linkerkant. Vorig hier natuurlijk ik al, Saroui en Keulert. Combinatie weer met Karlsbak. En dan balbezit van Vallecano. Heerenveen dus ontbouwen aan dat team van het nieuwe seizoen. Achterin maar Sam Kersten in plek van Sven van Beek, die intussen vod is naar Qatar. Verder de verdediging eigenlijk maar Boktefiets, Keulert en Brouwde hetzelfde. Nou een goede jongen van de linkerkant. En dit is een vrije actie. In eerste instantie komt hij net volle verder. Espinho, de linksback. Dit is wel een goede combinatie. Rond de luid aan de linkerkant. Dat ziet shot Simon Olsenik. Keulert. Saroui. Bal is te hut. Abdul Moumin. Ghanese centrale verdediger. Krijgt de bal weer om van die Albanese international dus. Balju. En naar de linkerkant. Daar zit Alvaro Garcia. Dit is Florian Lejeune. Die speelt hier op Unai Lopez. Jorge de Frutos. Rosboeten. Wat die bal toch nog binnen. Boktefiets verdedigt wel. Aan een corner. Dus de Frutos. Het was seizoen spelen vooral van Levante, de tweede club van Valencia. Dit Rayo Vallecano is dus de derde club van Madrid. Atletico en Real Madrid zijn natuurlijk de eerste takclubs. Getafe, zoals ik nog mooi tellen kennen als derde of vierde club van Madrid. Maar dat krijgt dat boek officieel. En dit is een corner van Issy Palazon. Spelen nog in de jeugd van Real Madrid. De eerste pil goed verlengen, maar ik moet voor het werken terug Bokjevic. En achterin opvallen. De bal komt daar net aan de zijkant te landen bij Moumin. En dan een hele goede bal. En dan is die keeper weer heel goed uit de goal. Cardenas. Olsen, Keulert. En Condé, Amara Condé. Dat maakt de naaien, ja, Tom Haaien worden. Dus zo niks is, het is de Kanté van de Heerenveen. Altijd ik vreeg Robin van Persie, vrienden, waar is hij nou maar te vergelijken? Wat voor speler? En die mij een beetje tegen Kanté. Hij zei, nou, gewoon het van vergelijken. Maar ja, ik snap wel wat bedoelst. Daar had hij wel wat van. Leeds, technisch vaardig, sterk. Goede paas naar voren. Dit is een goede ongeval van Vallecano. Die bal komt net goed te landen, wel bij Brouwde. Condé, goed voor draaien. Die
de bal net kwijt. Is het temporiseren. Olsen. Zweeds international. Luc Brouwers. Goed ingrijpen terug. Florian Lejeune. Fransman dus. 23 hier in Tusken. Spino. Geen goed spul. Maar trok in. Facet komt net goed te lanen. Die facet van Garcia. Een corner. Tweede van deze wedstrijd. En dan denk je misschien Rayo Vallecano. Ach ja, dat stelt het wel voor. Noemen Santje van de Spaanse competitie. Maar ja, de Spaanse competitie is wel een van de beste van Europa. Zorgen bijgelijks naar de transferwaarde van die selectie. 58 miljoen. Tjenoer, 30 van Heerenveen. Als je alles een beetje bij elkaar optellen. Het jouwt wel om dat zelfs de noemer Sanchez van Spanje meer financiële mogelijkheden had dan een club als Heerenveen. Van der Hart. Saroui op links, als hij het op rechts, wat die paas net on. Moet ik wel een beetje dwars zitten. Keulert, dus nou de onvoerder. Het verschillende onvoerders bezocht in de tarriering. Ik ben benieuwd dat dit nou de definitieve kar is. Zullen we natuurlijk na de wedstrijd heen vreetje, jongen Robin van Persie. Wat hij die kar al makken had. Momin. Lejeune. En Espino. Dit wel heel eenvoudig als hij het voorbij. Alazon. En met Ibrien aan de rechterkant. Ja, Saki is er stadig gewoon bosje dat ze wel voetballen kunnen. Raúl de Tomàs, de spits, even uitzakken. Van een 10. Hier is van een 10. Er zit Saroui goed tussen. De Tomàs en vierde voet tik ik van Kersten. De skietzochter, de assistent twijfel je. De jouwt skietzochter Luc Timmer eigenlijk een doeltrap. En op hetzelfde moment wiest de assistent skietzochter toch nog naar de cornervlaggen. Het idee dat ze het alle 12 net wisten. En ik heb toch wel het idee dat de bal nog onrekken waard. Kwartnaam, die corner en het schot komt er in de kwarte hoeken. Goeie redding van der Hart. Het schot van Jorge de Frutas. Eerste schot op goal van Vallecano. Condé. Pas is vissend kwart op Luc Brouwers. De doeltrap van Heerenveen. Het hege druk zetten van Vallecano. Dat nou net goed aanrint. En het schot van de Tomàs. Maar wel rocht op keeper van de Hatta. De grootste kans van deze wedstrijd. En dit is wel het kwetsbare van het naaien Sportclub Heerenveen. Dat show je. Het is wel wat voor Persie. Wel onder die opbouw uitkomen. Zodat je voorin en op het middenveld een man mee creëren. Backs naar binnen. Je ziet hier dat net goed gaat. Eén verkeerde paas in dit geval van Brouwde. En ja, dit is natuurlijk wel een waardeloze bal van Luc Brouwers. Komt Heerenveen goed bij, omdat de Tomàs een bal mist. Die Raúl de Tomàs. Dan moet je het seizoen nog maar echt 100% eerste spits aan de kant van Vallecano. Spelen ooit in een wedstrijd van Real Madrid.
toen mocht hij invallen voor Karim Benzema. Wow, net onaardig. Springt nog Sanchi keer van Benfica. Die had wel een beetje om in wat voor categorie spelers zo'n club als Rayo Vallecano ik zit. Kersten, de centrale verdediger van Heerenveen. Hoekamp van de ploeg van Johnny Jansen, PEC Zwolle. Spelen daarvoor bij FC Den Bosch. Langdurig geblesseerd West. In 2 is goed en een tik, maar daar liep het de schietjochter net in te traapje. Het zag de baan maakt het ziek het. Kijk op een beeld, kijkt even ik nog Saroui op van hey, net wel. Dus ja, wat het heeg druk zetten nou weer op Smit. Van Heerenveen, balbezit voor de keeper. Goed, jij wil van de zijkant. Van volgens mij van Persie. Nu de rondtelui daar wel aan de rechterkant. Wat is er ingooien van Heerenveen. Van der Hart. Keeper dus die het vriendenseizoen oernaamt van Andries Noppert. Trekt de helft van het seizoen. Vriendenweek spelen Heerenveen een oefenwedstrijd in de Veluwe in Garderen in PEC Zwolle. Die eerste wedstrijd, 2 wedstrijden. De eerste 44 minuten in de eerste helft en dan 30 minuten in de tweede helft. Toen speelde Noppert die eerste en in de tweede duel, weer 44 minuten en 15 minuten. Toen spelen alle Mackie van der Hart. Dit is Saroui. Goeie actie. Kneek uithellen. Ja, en dan gaat hij de bal er nog in. Jawel! Dat is de 1-0. Maar een beetje geluk. De tweede schot op goal van Saroui. En in dit bal gaat die bal via een verdediger van Rayo Vallecano. In de goal. 1 man voorbij. 2 man voorbij. En dan 4e voet. Van ik denk de rechtsback Balju. Met die bal dan in de goal. Beetje gelukkig. Maar toch lekker. 1-0 de vastsprong van Heerenveen. E minuut, 1-0 de goal van Saroui. Je bent toch echt wel benijd hè, als dit misschien de laatste wedstrijd van Osama Saroui in het Abel Lester stadion is. De transferperiode rint nog rond 2 september, dat wordt nog even. Maar de interesse is er wel. 2 Franse clubs hebben haar al melden. Nice en Lille. En Lille die er in de winterstop ik al. Maar het verschil tussen vraag en aanbod is ontnauwd daar nog groot. Het voordeel is wel dat Lille krijgt een centrale verdediger verkocht had van 60 miljoen euro aan Manchester United. Dus je zoent sissen, wow, dan kun je misschien wat meer vreetje van Saroui. Misschien wel een bedrag maar 100 nullen, waar weet. Net of dat helemaal realistisch is, dan ga ik het door 10 miljoen. Misschien maar je toch meer richting de 8 miljoen. San en heel. Maar goed, dat is gewoon technisch. Voorheen de technisch directeur. Dus geen algemeen directeur Ferry de Haan. (1-0) dus de vastsprong. Terug dat verwachting verloren schot niet krijgt van Osama Saroui. Karlsbak krijgt een flinke tik van die Rutte sterke Ghanese daarachterin. Abdul Mumin. Zij zitten de hier spelen nog in de competities in Denemarken en Portugal. Nou dus aan bij Rayo Vallecano. Dit is goed Ibrahim naar de rechterkant, naar Al-Sayed. Dat actie liep ons net om. Keulert. Dit is Keulert die dan net Steve aan de linkerkant staat, maar naar binnen taal loopt. Het toch
Jereveen wat meer een oorwicht krijgt op het middenveld. Dat is het idee. Brouwer zit ik heeg. Weer naar Binta. Condé draait goed bij zien. Direct Tristan de Roy. Unai Lopez. En de ronde van Saroui. De doelpunten maken van die is correct. Brouwers, daar kijk erbij. Palazon. En zet Jereveen op. Zelfs goed op. Krijgt het in balbezit? Ja, dat had het. Ja, dat vindt het publiek mooi. Saroui weer. Dat is een binnenbal. Dat werd er full op. Marginalen. Maar het had een keer balverlies van Saroui. Ja, mocht Saroui voortgaan, dan had Jereveen eigenlijk maar het onroeken van Danilo Al-Sayed en het hieren van Sebaoui. Die vrienden hier bij Dordrecht spelen. Der heel goed dier, maar eigendom is van Feyenoord. Wordt van een Ierhiert van Feyenoord. Ken ik op die linksboeten spelen. Dan gaan ze eigenlijk al 2 spelers van die linksboeten hellen. Dan ga je aan de rechterkant. Dus ik ken alle 2 ik aan de rechterkant spelen. Al-Sayed en Sebaoui. En hij aan de rechterkant natuurlijk nog Shea Nuneli, die dus net op de bank zit. Ja, eventueel ik nog Melle Joop Witteveen, die op het moment geblesseerd is. En Dimitris Rallis spelen in de Tariring ik een paar keer op de rechtsboeken. Maar de verwachting is toch wel dat als Saroui gaat, dat Jereveen nog op ziek gaat naar een goede vleugelonval. Misschien ik een rechtsboeten dan meer. En eventueel Kees Kou neem je dat en ik wel. Dit is de Thomas. Goed baltje op Garcia. Dan krijgt die bal net goed onder controle. Brouwer draait goed naar Boetenta. Goed in. En dan wordt hij nog vasthouden dan ik. Goed spelen hier. Zo toch die Alvaro Garcia. Even op zijde. Garcia had... Het was ons zonder seizoen bij Rayo Vallecano. Maar had ik nog even bij Cadiz spelen. En spelen doen in hetzelfde seizoen maar een oudspeler van Jereveen. Lucas Bijker. Lucas Bijker, die soort haast op zijn Spaans is. Lucas. Lucas Bijker, die nou speelt in op Cyprus. Speelde toen even daar in Cadiz, maar rekken aan jullie hier zwier blesseerd. En hij Jensen, dat zijn vrouw zwanger weer van een trialing. Toen had ze de verkeers nog even om te gaan naar Nederland. Dan komen ze weer in Nederland en spelen met KV Mechelen, Lucas Bijker. Maar goed, die Garcia spelen dus maar hem in de Segunda Division, het tweede niveau in Spanje. En nou al dwaan ons in zonder seizoen bij Rayo Vallecano, die boekenspeler. Olsen brengt Luc Brouwers net. Espinho. Brouwers zet vol druk op Le Jeune. Maar waarom? Nee, Dani Cardenas. Die Cardenas is nou de eerste keeper. Vriendin wie dat nog Dimitrievski. Misschien ken je die nog van het EK van Fjouwer-Rielien in coronatijd. Toen speelde die maar in Noord-Macedonië, het in Nederland, in naam Johan Cruijff Arena. Is nou de eerste keeper van Valencia worden. Die Dimitrievski. De Vlinië spelen. Dus we even zoeken naar deze onval. Garcia kan die bal bij Thomas bereiken. De Thomas. Maar die breekt hier belangen aan net. Daar frustratie ik van Raúl de Thomas. Maar Vlinië wie er nog een aardig spitske ik bij Rayo Vallecano. Dat is Radamel Falcao. Goed, ik doe al op leeftijd. Je verste basisspeler bij Rayo Vallecano. Wolle oudspits van Man United, Atletico Madrid, Chelsea. Maar dit is hoe we weer omgaan naar Colombia. Naar de grootste club van Colombia, Millonarios. In eerste instantie deelt het goed. Daarna een balverlies van Vallecano. Een beetje slordige fase in deze wedstrijd. Ja, dan trapt het. Valentin, die bal dan samenvat.
Vaak jouwt een scheidsrechter er een gele kaart voor, maar ja, het is dan toch een oefenwedstrijd. Sam Kersten. Facet komt net aan van Brouwers. Saroui, altijd gevaarlijk. Dit is een mooi balsje. Facet is net goed genoeg. Te dicht op keeper Dani Cardenas. De Thomas. Bal is de Hut. Ja, Kees is gewoon een minder bal, maar het komt ook wel omdat Heerenveen dan kwad erop zit. Waardoor hij minder tijd had om een goede bal te jan. Bokjevic. Ziet toch in de selectie van Polen van het EK, maar voel op het laatste moment spelen nog. Zie je voor bij de selectie bij de laatste 2 oefenwedstrijden. Romteluit aan de linkerkant. Shot Kersten dat ja bij Keulens. Hier in één keer naar Saroui, maar die paas weer misschien wat te risicovol. Condé. Lejeune, Cardenas. En weer Luc Brouwers en Carlos Baak-Jonken ook hoor. Staat die bal naar de zijkant Tamat en hier even de balbezit had. Ja, dat was echt goed. Condé. Dat is een middenbal. Ja, daar baalt hij zelf ook van. Even een fase dat Vallecano de betere ploeg weer, maar nee, die 1-0. Dat is eigenlijk een keer kans met Hoorn. Een grote kans van de Thomas. Toch een 12 verkeerde passes eigenlijk in de verdediging. Eerst van Brouwden en hij van Luc Brouwers. Het wel weer rond aan de rechterkant. Toch weer kwart erop. Saroui, goed mooi verdedigen. Oscar Valentin, nee, Lejeune. Nee, Espinho. Palazon. Voel op de hoed zitten toch. Oliver Brouwden. Dan nog even een tiltje. Die Brouwden. Ja, het is voordeel. Palazon shot ik eventjes. Is 2 meter breder en langer. Wat is toe? Is dat zijn misschien? Hier had hij weer balbezit. Palazon, Valentin, de Thomas. Mooie actie. En dan nu Telly denk ik. Ja, in de 4 hoeken. Goeie redding van de Hart. Garcia, maar de Facet bij de tweede peel. Daar zit Keulen heel goed tussen. Maar de gaan we net voort. Bal weg bij de tweede peel. Palazon, nee, weg goed Ruud Heller. Toch Brouwden. Binnen de 2 backs van Heerenveen belangrijk.
corner weer van Rayo Vallecano. Maar Palazon. Goed votkop terug. Bokjevic. Er lijkt Brouwde op de groen. Speel weer terug. Zit hij dus alweer op. Een balbezit van Vallecano. Maar Lopez. Lejeune, Espinho, Palazon. Goed van Brouwde. Als Sayed. Intussen de voetjes terug. Panatje. Misschien net al te volop. Goeie fase nou van Vallecano. Het schot. En de vingertoppen nog, denk ik, van de Hart. Ja, nee, doeltrap. Daar lopen ze bij Vallecano heel niet van. Misschien krijgt cynisch applaus van de Heerenveen supporters. Weer risicovol uitverdedigen. Ja, dat gaat in eerste instantie goed. Maar in de paas, dat gaat toch iets te vaak. Maar Condé en Olsen, dat die paas dan correct net goed omkomen. Dat is jammer, want dan sla je toch vod in 1 of 2 linies oer. Dat slag gaat nou net. Nou wel weer druk zetten. Brouwers en Karelsbak. Bij balbezit van de tegenstander is het als de 4-4-2 wat Heerenveen speelt. Maar Brouwers, Jonker, Karelsbak in de spits. Nou zul je weer dat Heerenveen balbezit had. Dan zak het jullie Brouwers weer iets waarom uit het middenveld waaien. Dan is het weer voor jou het rijden. Kersten. Keulet. Van de Hart. Kersten. Wat een goede e-spelpaasje. Dit ik weer als Brouwer krijgt wat rapper erbij is. Is gewoon een hele goede bal. Karelsbak krijgt nog te makkelijk. Die brengt uit een lekker kant. Ja, dat shot Condé. Bij Saroui. Hele goede bal. Nou, ja, maar er ook in. Nee, hij had het als jongen Saroui. Goed speel. Toch krek. Dat tikje te net. En dan zie je eigenlijk, ik kijk wat te let. Saroui. Nou, toch nog op 10. En we balbezit van Heerenveen. 1-0 dus de vastsprong tot het doelpunt van Saroui. Beetje gelukkig doelpunt. Nou, beetje, neem maar gelukkig. Ja, als je niet schiet kun je niet scoren, zou Johan Cruijff ooit. Maar het schot werd van Rochting verloren. Toch een verdediger van Vallecano. En nou de vrije trap van Heerenveen. Maar Condé daar dus, hoe kwam van de tweede Bundesliga. Daar weer die ongeveerde van FC Magdeburg. Die krijgt boven de degradatiestreep eindigen. Je hoort nog een artikel op uw website staan over hem, want je wat meer over hem weten willen. Van Persie wie heel enthousiast over hem hier wat beelden pensioen. Die zijn vod eigenlijk van als je deze jongen heli kennen, dan gaan we een topper. Die hebben we eigenlijk nodig. En dan liep het. Krijgt wat verdediger erin stelt te wijzen dan Tom Haaien en Anas Tahiri. Dat had ik wel een goede paas, dat zul je een keer weer. Rond bij Al Sayed. Op de binnenta. Brouwers. Brouwers. Oh, mooie combinatie hier. Nou op Karelsbak. En die vrij rennen. De eerste peel bij Brouwers. Brouwde. Heerenveen houdt Vallecano onder druk. Oh, mooi ding in terug, Mats Keulet. Balverlies. En ondertreding, ja, dat maakt je eigenlijk een gele kaart van Jan. Onderbreken van een veelbelovende aanval. Maar ja, het is een oefenwedstrijd. Door de gele kaarten iets minder vaak
een iets minder rap jong. Vallecano dat voor een week op trainingskamp is. Wekenlang zit hij in. Dat een hele minne bal is trouwens. Wekenlang traint op Sportpark Skwaterwaard. Onachtet in Oranje Waard. Zo, dan komt Jervin goed onderuit. Of toch net. Karlsbak, ja, die wiest wel, maar hij maakt eigenlijk daarna nog wel een keer maar in als je man die nou ik nog wel maar in en derde goal maken denk ik nee. Is dit misschien een penalty? Palazon won dat. Git nog terug, zit er alsnog weer vrij. Wordt er toch hier trap van de Lina halen. Terug Boknevic, blessure bij Mickey van der Hart. Bal nog net uit het spel, maar de schiet toch dat het spel vol stil aan. Ja, en het zou wel eens wijzen kunnen dat Vallecano hier een punt had. Ja, Palazon, de noemen ze aan. Lulk. En hij had weer check in of hij daar een punt had. Goeie onval. Nou, hier onder in beeld. Ja, liek het Brouwde toch Palazon dusdanig iets in evenwicht te brengen. Het is eens dit is een panel. Maar we hebben, kan ik je vertellen, geen video's achter. Dus die penalty komt er net alsnog. Maar het is best wel eens wijze in dat hij hem alsnog jonie. Het is op die verhelling een beetje moeilijk te zien dat hij hem daadwerkelijk een setje in de reg houdt. Maar daar komt Jervin zeker goed bij. Zo'n 20 minuten onderwijs. 1-0 de vastsprong. Beide ploegen redelijk onwegen. Maar Jervin speelt het zeker net onverdienstelijk. Want nou, daar zijn nou leuke combinaties voorin. Het is toch interessant om te zien hoe die nieuwe trainer Robin van Persie, hoe die dat commentaar dwarsel. Nou is het een en al positiviteit rondom nou ja, de club en de spelers. Ja, ik echt positief wil horen. Maar ik zie ze als je bij spelers praten over Robin van Persie. Ja, natuurlijk ik wel eens off the record wat contact in. Ja, ze zijn gewoon enthousiast door om nou dat ik net hoor zitten. Dus dat is leuk. Een hele minne bal van de Spino in dit geval. Gewoon samen inleveren. Die positiviteit zit er in dat Robin van Persie dat ik wel uitstraalt in de interviews. Kijk, dat ik een soort heb waarom. Hij hamert het heel bot op het feit dat je spelers fouten maaien, dat mooi. Zet maar heeg druk, jou die risicovolle baas, maar hindert al je niet. Het setje van Kersten werd toch Alvaro Garcia krijgt die bal net onder controle krijgen in. Hier vindt alweer iets mee te maaien. Dat doet het rap. Olsen. Toch slordig deze wedstrijd door nou Simon Olsen. Ik denk de tweede of vierde keer balverlies van Olsen deze wedstrijd. Zonder gevolgen. Nou ja, ingooi voor de Madrilenen. En weer een ingooi. Die Uruguayaan. Die jongen houdt. Toch hem lang. Toch hem lang. Goeie actie. Het wel heel makkelijk als hij het voorbij. En dan rekent Kersten die wel heel verkeerd. Zonder konen al van de zetjesvaar Vallecano. Maar weer eenvoudig voor keeper Mickey van der Hart. Moemin, centrale verdediger. Die bal hulde het voor, ja. Ik zie dat het net een technisch begaafde voetballer is misschien. Het is Abdul Moemin. Brut, sterk, centraal verdediger. En geen linksboeken. Hele minder facet.
Nou weer op zijn originele plek, Moemin. De rond loopt toch wel vaak onder de rechterkant, hè. Zit Heerenveen er nou wel weer aardig rap op. Voert de bal toch weer naar achteren, Tamat. Geen hands op een bast uit de skizachter. Die Palazon, die nummer zo'n, die werd helemaal gek. Die shot die in een oorbeslissing in zijn eigen verharding in het nijdeel. Ik stuk net dat hij wel een punt had, eerlijk zijn. Karlsbak wordt vasthouden. Wordt heel opzichtig vast. Oh ja, voordeel, maar er ook in. Of, oh, ja, hij kiest al de fluit helemaal net. Of, nou, dan nu. Nou, uiteindelijk wel. Dat is wel een opvallend moment. Ja, Palazon weer. Ietsje frustratie nou bij de Madrilenen. Nou ja. Er wil een paar Madrilenen bij van net. Lange Valier natuurlijk. Ons wat spelers die bij de Brouwers. En die Grutelli zoekt ze. Nou, dat is te moeilijk. Wil die bal nog oer Lejeune heen wippen. En dan krijgt hij een corner, denk ik. Ja. Corner van Heerenveen. Er zijn spelers bij Vallecano uit de jeugdopleiding van Real Madrid en Atletico Madrid. Maar ik van Barcelona bijgelijks. Rosbeck, Ivan Balju bijvoorbeeld. Ik in de jeugdspeler bij Barcelona. Doorvinder, Mats Keulert. Ja, zou er voor hem nog belangstelling komen. Er zullen wel wat geruchten wijzen over misschien toch wel waarom naar Duitsland. Het kwartnaam nou. Dan is het twee spelers van Heerenveen op de groen. Opsteen, Zuid, de skietsjochter Timber. Saroui op de groen. Geen uitreding, Briekber. Mooie oorname. Lopez, lange bal op de Thomas. Van de Hart, die goed uit zijn goal komt, maar wie ik al boetenspel van de Thomas. Is ik opvallend onder de nieuwe speelwijze van Persie, dat hij wil dat de keeper heel fier uit de goal verdedigt. Zie ik mooi, goede bal op nee, net goed, die bal op Karlsbak. Dan is nog een sprintduel tussen de keeper en Saroui. Wat hoe het terug de keeper. Cardenas. Dan liet ze maar uit te gaan in de eerste helft. In die blessureband. Zo wijs dat er misschien nog een minuutje bij komt. Condé er wel goed tussen. Dat is wel een beetje de nieuwe rol die Condé hebben maakt natuurlijk. En lekker combineren. Eventueel je goed tros zetten. Maar dan toch een overtreding. Vrije trap. Rayo Vallecano. We hebben het spel. Heerenveen stapt heel goed, blijkbaar. Ja, die bal wordt nog even op goal trappen. Toch Garcia. Maar ik kom er nog naast.
1 minuut blessuretijd. We hebben intussen 20 seconden van Hoorn. Mooi verlengd. En daar zit Saroui heel nog vrij. Daar wil Luc Brouwers de bal ik van het taart. En dat is zelfs een hele goede bal. Dat is toch wel even onderwijs. Het er ook Vallecano weer aansluiten kan. Maar kan nu Telly. Dat kan hij. De bal voel op Lopez. Saroui nog eens. Olsen. Brouwers, nee. Spino kijkt tussen en daar is het laatste fluitsignaal van scheidsrechter Timmer. Beide ploegen redelijk in liekwicht qua kansen. Misschien het iets betere speelbeeld van Sportclub Heerenveen onder bal. Vallecano soms wat slordig. Een wat gelukkige goal in de 18e minuut van deze man, Osama Saroui. Die zijn allemaal toch wel weer gevaarlijk weer. Mogen nog de scouts op de tribune zitten van Lille of Nice of wat voor club dan ik. Dan zullen ze toch wel weer maar plezier neemt jongen aan, denk ik mij. Dit schot, wat dus van Rochting verloren wordt en oerkeeper Cadenas zinnigit. Zwaagt het voor een 1-0 vastsprong bij de eerst van Sportclub Heerenveen. Bij Meldus weer hoe een kwartier bij de tweede helft. In de tussentijd keer Oceana wat reclame naar het Waberocht. En we melden u aanster. Maar de tweede helft tussen Heerenveen en Rayo Vallecano rest aan 1-0. Deze week in de bonus. AH Nederlandse kersen, 350 gram, 2 bakken voor €5. Alle Perla Huisblends koffiepads, 1 + 1 gratis. En Coca-Cola en Fanta 8-packs, 3 stuks, €11. De meeste en de beste aanbiedingen. Bestel nu jouw nieuwe Opel bedrijfswagen en profiteer van BPM-voordeel tot wel €20.000. Nederland is een geweldig sportland. Een klein landje dat altijd die grootste vraag durft te stellen. Wat is de kans? Wat is de kans dat wij de wereld ontroeren? Verslaan? Veroveren? Wat de kans ook is, wij geloven erin. Nederlandse Loterij. Supporter van kansen. Vandaag de dag vraagt om energie van vandaag. Hi. Goedemorgen. Daarom steken wij elke dag de handen uit de mouwen. Doei. Met 100 jaar ervaring, deskundig en vol energie helpen we dag in, dag uit. Nederland vooruit. Essent energie van vandaag. Veel plezier met testen. Kunnen jullie mij verstaan? Jazeker, heel goed zelfs. Ontdek de Amplifon Micro. 25% kleiner. Met grootse geluidprestaties. Probeer vrijblijvend uit. Daar, kijk, kijk, kijk. Prachtig hoe deze tassers meenemers plastic tasjes vermijdt. En hier, holy moly, een Rudolf Vullers Sportivus. Zo fascinerend hoe ze hun territorium onderhouden. Ongelooflijk. En oh, moet je kijken, de afhalers eigen bakkers. Steeds minder zeldzaam. Kikker. In iedereen zit een supporter van schoon. Hoe zorg jij voor minder afval? Ach, toen ik zo jong was, was ik best wel fit, hoor. Ik was professional, ik speelde elke dag. Ja, je moet gewoon niet stoppen. Natuurlijk wel met professioneel voetbal, maar je moet natuurlijk wel veel bewegen, gezond eten en Vitapro erbij. Ik wil mijn spieren natuurlijk wel soepel blijven houden. Mij helpt het. Vitapro, goed voor spieren en gewrichten. Probeer het vernieuwde Vitapro nu voor maar €9,95. Bestel op vitapro.nl. Bij Lidl wilden we het goedkoopste en het beste wasmiddel. En dan moest het ook nog een beetje lekker fris ruiken. Nou, dat is gelukt. Dus ga je naar Lidl voor het beste wasmiddel. De beste koop volgens de Consumentenbond. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Vitapro heeft nu ook een zomerdeal. Je krijgt er een warmtecrème bij voor je spieren. Ik ga naar Lidl voor de laagste prijs. Met deze week heel veel Spaanse en Portugese specialiteiten. Zoals patatas bravas, 600 gram voor €1,49. Lidl.
Omroep Friesland presenteert het SKS Scootsseizoen. Ik ben helemaal in de weg staan. Dit is een hele mooie dag. Ik snap er helemaal niks van. Het SKS Scootsseizoen. Van snel 3 augustus al, alle dagen live op al uw kanaal. En jongens, de gearvetting op tv. Scootsseizoen bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. Een goeie jong. We begonnen de dag werd bewolkt, grijs en grauw en maar wat lichter rein en stoelrein van een steuring. En dat bracht het totaal van de maand juli weer op zijn 120 mm. Wil dat 20 mm normaal is. En koud werd vannacht zeker net en van de morgen. Die had zo'n zandje 18 graden. Maar jel wij de morgen van waar het vanuit het westen waar we droeg en hier wel te krijgen maar enkel in zinnen. Van de middag hier een afwisseling van wat wolken en zinnen en een enkele stapelwolk die groeit dan uit tot een bui. Het was zo'n 20 graden op een watereiland, dat zo'n 22 graden meer de provincie. De zuidwestenwind die weer matig en in de middag hier we zelf nog even een poestertjes van 4, soms nog even richting de 5. Jong. En vannacht is dan weer droog, het klart op. De temperatuur die gaat naar beneden naar zo'n 12 tot 14 graden. De hoogste temperatuur in het watergebied. En de zuidenwind die valt voort en dan zullen er een enkele mistbank ontstaan kunnen. Morgen starten we dan ik maar met die of een enkele mistbank. Maar direct de zinnen er bij. En dan oordij hebben we een afwisseling van wolken en zinnen. En een enkele stapelwolk die zo van morgenmiddag weer uitgroeien kunnen tot een lichte bui. En dan al wettemperaturen van zo'n 22 graden op een waterland tot zo'n 23 graden meer de provincie. Dus dit is een zwakke zuidelijke wind die in de middag matig is. En zelfs maar even uitzittertjes in 4, misschien nog richting de 5. In de nacht is het weer rustig, het klart op. En dan hebben we temperaturen zo rond de 14 graden heen. En dan hebben we kans op een mistbank. En de komende dagen, ja, dan komt december, die komt echt op gang. Dank aan een hele drukgebied in uw omjouwing. Dat zullen we snel al, dan is het droog, geregeld de zinnen erbij en met een zwakke watwestenwind wordt het zo'n 22 graden. In de nacht hebben we kans op een enkele mistbank. Maar dan men je, dan gaat het bos december volledig los. Hebben zomerse temperaturen van zo'n 25 graden. Geregeld zinnen, de zinnen die maken het oororen. En dat doet je op 10 jik en dan doet de temperatuur er nog een plusje bij omheen. Dan zo'n 26 graden en dan staat er een zwakke oostenwind. En wens je, maar de PC, dat lijkt er perfect uit te zien, maar geregeld zinnen en zo'n 25 graden. Nou ja, sageerversend, december die komt de komende dagen uit de kast. Woensdag 21 juli bij Omroep Friesland. Nou, wat doet hij? Hij geeft weer. De wichtigste kerstpartij van het jaar. De PC in Frencher. De hele dag op radio, de Omroep-app en omroepfriesland.nl. Nou, ze is niet in opperste concentratie. En middags van 12 uur al het live verslag op tv. Hij brengt hem voor. Simmer in Friesland. We komen eraan. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wen Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wen Boulevard Ietsma in de Peen. Hey papa! Ja, Milou. Papa komt nieuwe campers brengen voor opa. Voor nieuwe en gebruikte campers. En dat is geen dag. Vraag maar naar Ron. Sinds wij een waterontharder hebben, hebben we geen afweer. Wat kalkhuisdag. Het is beter voor je huid en je haar. En apparaten gaan langer mee. Wat zou jij een ander aanraden? Leef kalkvrij met Emisoft. Voel en proef het zelf. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ont 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Leef kalkvrij met Emisoft. Voel en proef het in onze showroom. Zo, die is goed. Ja, vrouwje, dat wordt zwemmen. En daarna, hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Voor een orenmotor. Outboard Occasions in Oortrup. Altijd 1000 nijen en jongbroek te buitenboordmotoren op variët.
De enige echte meubelopruiming vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De mooiste banken in alle soorten en maten. Relax voor thuis. Een kar on eethoeken, maar ook wandmeubels en complete boxsprings. Geer no voort met kwattings ontwel 60%. Dus rap naar Woonvoordeel de Vrede. Transport bij Sonjen, Jouren. Ze zei ze wel eens de beste stuurlui in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je je eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist je waar het eerst door de streek komt? Jij zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder scootjepoel. Precies alle dagen dat de Zieltwet de uitslag. Ik vooral die stuurlui die te krekt wat minder doelo hebben. Ai, ik kan wel zeggen, nou, doei. De scootjepoel van Omroep Friesland. Surf op omroepfriesland.nl/scootjesilm en doch mij. Zin in Friesland. We komen eraan! fase aan de voorkant is op mis.
staan op het punt van beginnen naar de tweede helft. Je zag in beeld Ties Oostra. Die Sam Kersten vervangt achterin. Toch een opvallende wissel. Dit is Ties Oostra, een echte Frieske jongen. Die in de tadering wel vaker spelen had. Centraal achterin. Maar toch ik wel vaak centraal voor de verdediging. Maar toch leuk, wat is Ties Oostra. Ja, de speelminuten match mij. Maar ik hoop net dat het komt toch een blessure aan de kant van Sam Kersten. Oh, we zitten nog te wachten op een wissel aan de kant van Rayo Vallecano. Bij de skietjachter Luc Timmer. Ik hoor van ja, hallo, we staan machinaal al lang klaar. Vader Sto nu hier nog in het veld komen worst. Keeper die dus Cardenas vervangt. Zijn naam is Miguel Angel Moro. En ik zag nogal wat nieuwe spelers bij Rayo Vallecano. Want ik centraal achterin binnen nogal wat nieuwe spelers kwam. Nou, alle wissels aan de kant van Rayo Vallecano. Ik tel er 1, 2, 6 wissels. Oh, dat is de Sander. Hielst Luc Brouwers westeert en wacht het totdat hij weer het veld in komt mij. Palazon die er nog wel in zit. Condé goed dieper naar de rechterkant, naar Brouwde. Goeie bal ik op Luc Brouwers. En die komt in op hier met de keeper. Maar een Arjan op Karlsbak. En die maakt het hem alweer. Daniel Karlsbak. En hij scoort. In elke oefenwedstrijd ontnauwt daar. Hij scoort het in Castellonsleed. Hij scoort het in Steenwijkerwold. Hij scoort het in Dordrecht. Hij scoort het in Pek Zwolle. En hij scoort nou ik. Het is in Rayo Vallecano. Goeie lange bal. Brouwers houdt goed het oerzag. Karlsbak loopt goed achterbal. Geen boetspul. En daar is hij. En wordt het dan toch het seizoen van deze jonge Noor, Daniel Karlsbak. De eerste helft net heel volle schoen. Maar ja, een spits zit er om een doelpunt te maken. En als je dat die fjouwe wedstrijd op hier gedoggen. Oké, ik zit wel met de clubs, maar toch. Dan doe je dat zelfs net verkeerd. 2-0, de vastsprong van Heerenveen. En Brouwde.
Oostra dus. Simmer dat is eigenlijk zijn eerste contract tekenen. 20 hier. Binnen Hikke en Tuin. Geboren en getogen dus in Heerenveen. Speelt al vanaf zijn tredje bij Heerenveen. Dat is toch leuk dat je nou dan je rentree-match maaien. Rutte, sterke jongen. Dus dan Jerrik Wollers uit de wandelgongen bij dat het misschien net de meest technisch vaardige voetballer is, maar dat hij enorme wilskracht had. En heel veel compenseert met zijn inzet. Dus als de dit schot van Lejeune vrij kansloos is. Ik wil nou een beetje calculeren dat Vallecano net heel bijzonder is. Slordig onthoudt daar vaak. Slordig. Palazon is een leuke voetballer. Ja, dat show je heel tijd wel. Die paas hier op de Thomas krijgt net om. Dus de speler aan de kant van Vallecano die volgens transfermarkt.nl de meeste weerde had. Is Brouwers die goed begonnen zo niet waar de helte. Saroui, Keulet, Olsen. Keulet, Saroui, Olsen. Keulet. Tot de paas. Tot de aas net onder op Oostra. Dus waarom? Komt de bal uiteindelijk via Van der Hart toch nog bij Ties Oostra. Ja, die zult toch ook die paas naar voren dan Yamato. Dat had hij nou toch net doen. Ja, ik snap dat ik wel. Het is goed. Niet 2 maar Brouwde. Nee, Brouwde draait weer waarom naar achteren. Olsen. Weer verlies Olsen. De Thomas. Zit Bokjevic goed tussen. Garcia moet er net weer bij komen. Dus Oostra. Ja, mooi baltje wel hier op Olsen. Sayed. Ik fraai op Brouwers. Nee, God wordt dicht doen. Terug Lejeune. Waarom? Nee, die keeper dus. Miguel Angel Morro. En die brengt naar Palazon. Die Roxbeck de roer hinnen. Het is terug de as. Koenbouw. Ik Nijkaam. Palazon heel nog vrij. Kin en ik uit Helly. Laat hem met je linker. Een goede redding van Van der Hart. Gevaar nog altijd net voort. Is dit dan toch heel nog vrij, Palazon derde? Dat mooi eigenlijk net. Dit is ik een goed baltje. Oostra verdedigt goed maar. Brouwers net een setje in de reg. Maar bal is in eerste instantie voort. Het is uithaal van Cies. Senegalees. Goed blokt. Balju. Marina is centrale verdediger. Aridane. De Thomas. Doet goed onder de bal. Kind dan ik goed Helly. Scott blokt. Terug Bokjevic. Wel heel eenvoudig trouwens. Olsen, oh, Cies zit er heel nice. En dan rond de linkerkant. Goeie balsjes op Saroui. Hier op hier nou ik. Wacht het dan toch even. Karlsbak. Ah, rent er hem vast. Dat is zonde. Keulet, maar de trading. Nou, Palazon zal ik blij wezen dat hij een keer een trading markt rijdt.
Ja, het is toch wel goed hier van Heerenveen. Het is goed spul. Een hele grote club is dit Rayo Vallecano uit Spanje, tweede club van Madrid. Noord-Vierde Kamer naar het 8e plak. 1 keer Europees voetbal spelen. En toen won in de UEFA Cup tot de kwartfinale kwam. Toen uitskekelen toch Deportivo Alavés. Een ploeg uit Baskeland, Spanje, met Jordi Cruijff toespelen. En datzelfde Alavés hadden toen nog de UEFA Cup finale. Dat seizoentje Liverpool verleden. Die doen maar 4 fjouwer. Door een doelpunt van Jordi Cruijff. Bijzondere wedstrijd in Dortmund toen. Dat weer de enige keer dat ze Europees voetbal helden. Gewoon, wij spelen hier in een wit shirt met een redenstreep. Klassiek shirt. Dit is geen boetenspel. Ja, toch wel van vlaggen blijkbaar. Ooit spelen Hugo Sanchez. De speler van uit Mexico. We hebben maar de Cruijff van Mexico nemen. Spelen ook nog voor deze club. En Diego Costa. Maak een letter Braziliaanse spits international. Vooral verloren bij Atletico Madrid. Ja, dat keer nog spelen. Nou, ik vertelde eerder al, Falcao, dat ben een beetje de grote naam van deze club. Dus Olsen komt het dan toch wel aardig uit. Ostra. Facet op de Thomas. Net goed kop, terug Boknevic. Dus een corner voor Vallecano. Heerenveen had natuurlijk nou mooi Robin van Persie. Nog een relatief jonge trainer. Machine 40, nog een keer 40, nee zijn 40 hier, ja. Dus de ene show van hij, wat hier komt, daarin is ook over de voeten. Ja, het gaat al, je trok, bal bloot ik binnen. Facet komt bij het warpeel, maar die bal is achter. 6 augustus, gebeurt er 41, Robin van Persie. En Rayo Vallecano had maar Inigo Perez, een trainer van 26 hier. Zo laat hij toch vaker. Dit is goed, hè? Van ja, dus dat is, levert die bal toch in bij Aridane Hernandez. En dit is dan wel wat goed. Goed baltje op Saroui. Daar binnen een Helly zoekt ze. Dat wonder ik vol. Daar de bal nog bij Carlos Bak. Ik goed aan de rechterkant. Als Sayed Helly Bruut. Die bal van zijn voeten springen. Alsnog. En daar is Carlos Bak bij de goal. Ja, dat is hij. Was hij tweede. Eagle sign dat Carlos Bak in elke wedstrijd tot nou daar scoort had. Nou, dan wil hij nou voor de tweede keer in deze wedstrijd. Ik wil heel makkelijk in die verdediging aan de kant van Vallecano. Hier eerst Saroui. Goed baltje van Carlos Bak op Alciet. Die springt. Liet de bal nou eigenlijk te vier van hem afspringen. Krijgt dan een herkansing. En dan kit die bal. Ja, hoe kit hij er nou uiteindelijk in? Dat is eigenlijk net Shen. Want ik vreem hier als hij een bal op zijn namen krijgt. Omdat hij net nog via een... ja, hij komt sowieso via een speler van Rayo Vallecano in de goal. Maar gewoon hier via. Werd hij dat 2 keer onrekken. Ik koetje waar je eerlijk zijn net Shen. Zo, het schot is op goal. En als je dan 1 keer van richting verloren wordt. Dan komt hij gewoon op het konto van Carlos Bak. Dus ik denk het wel. Net goed Shen of hij nog 2 keer van richting verloren wordt. Maar goed, voor jou gewoon. Kit Skelen. Gewoon Daniel Carlos Bak. 3-0 nou al de vastsprong. Het is een beetje lastig om te bepalen hoe goed Sanchez er dan is. Oké, de noemen Sanchez van Spanje. Volle meer budget bijgeleerd. Dat wel. Spelen nou de tweede helft. Maar Sanor spelen dan in de eerste helft. En dat is er nou dan nog net bepaald beter op beurt. Dit is weer een middenbal trouwens van Balju. Toch Albanese International. Tja. Zo ik het alles natuurlijk. Ziet er in alles voornamelijk op de bank bij het EK. Jan Eversen wie hier ooit trainer
Vreeg ik, waarom speelt het Popov net? Het is toch international. Maar ja, niet van Brazilië, zou je even ze doen. Van Macedonië namelijk. Het is Cies. Lejeune, oh, levert ik Sam maar in als Sayed. En die is het beste als hij een beetje op snelheid is. Dat liet hij nou ik zien. Jouwt hij hem erom? Ja, maar dat doet hij net goed. Heel min zelfs. Oh. Vind je nou bijna een kansing? Of is er nou fluiten voor een blessurebehandeling? En dan werd juicht omdat die bal nog in de goal te lang kwam. Het is weer Luc Brouwers die de klos is. Dus hier volgens mij Rallis dit, Dimitris Rallis. Een vleugelonvaller. Dat is goed zoen, hè. Die van Henk Brugge, een van de assistent-trainers van Robin van Persie. Paul Simonis is fot. Is een hardtrainer bij Go Ahead Eagles. Wilst de Fayocano nog maar eens even een keer wisselen dit. Zo, 1, 2, 3, 4 wissels komen er aan. Nou, we noemen keer nummer 11, nummer 4. En nummer 28. En dit is nummer 2 trouwens, de Ratio. Die spelen dus machine opvallend blauwe koep van Roemenië op het Aroen EK nog in Nederland, rechtsback. En wat ik wel leuk is mijn nummer 28, dat wordt nou de nieuwe spits. Zit er nou tussen Ties Oostra en Bokjevic in. Dat is het broeken van Samuel Eto'o. Etienne Eto'o. 23 hier nog maar, een spits. Dat spelen bij onder andere Real Mallorca. In de tijd dat Samuel Eto'o denk ik nog spelen. En ja, mocht je Samuel Eto'o nog net kennen. Wat spits van Real Madrid. Barcelona. Nee, Barcelona. Sorry, Barcelona. Ik ben niet in de waar. Barcelona. Nou ja. Cameroonese International. Hij is nou vastzitter van de Cameroonese voetbalbond. Ja, hij speelde zelfs van Real Madrid en Barcelona. Maar ik Chelsea, Mallorca dus. En die het kwam zijn broer Erik te spelen. Die Etienne Eto'o. Spelen verder nog wat van wat legere clubs. Ze spelen aan de seizoen vooral voor Rayo B. Oh, er zit hier even wat goed tussen. Hè. En dan is er 1 keer naar voren. Saroui op Al Sayed, Helimerut op zijn linkervoet aan. En de 4-0, krijgt net. Hernandez, nog kijk maar als je voet ertussen. Corner van Heerenveen. Bij die 3-0 vastsprong. 1-0 bij de rest dus. Nou 3-0. 2 keer Karelsbak in de tweede helft. Mine corner te kwad. Uit de speler van Vallecano op de groen. De fluit kiest er net voor. Lid trok in. Zit ik weer op. Kopbal. Brouwers. Nee. Karelsbak de bal in. Er is die Ratio, zit hij in de belangstelling van een aantal aardige clubs in Europa. En de bal ik weer waarom. Even de trucendoos. Toch nog een aardige vastzet en het schot. Van Goombouw. Dat nog onrekken wordt. En dus corner.
Loopt die bal daar is en wordt nog Steven van der Lina. Hij lijkt toch Keulet. Rond bij Gumbo. Is hier raar. Gumbo Garriga, Voslijn. Sies. Romte aan de rechterkant. Bij Goni Montiel. Dit tot op de fiets goed. Condé. Tot net al te volle fout onthoudt. Dat is toch echt wel fijn dat je zo'n speler erbij hebt. De Hart. Oh, hele mooie paas. Trajeman in Vot, Linie Oeslijn en de Romte. Ja, dat is die risicovolle bal die Van Persie graag hebben. Saroui. Keulert. Twarapeel heel nog vrij. Romlis is. Krijgt de scherp op Brouwers. Hij kan zich voor Olsen. Ja. Hele vrije goal. 4-0 maar liefst. Waar Sportclub Heerenveen. En het publiek op de banken hierin. Goeie onval. Oerenot schieven. Het begon natuurlijk bij die eerste paas al van Mickey van der Hart. Saroui, Keulert. Te scherp. Luc Brouwers zet goed terug. En dan in één keer, ja, hij had een goede trapje. Dan is nog de vraag of Karlsbak daar hinderlijk goed spul zit. Maar de VAR komt er net onder, dus dit keer kiezen of de Luc Timber net meer omdraaien. En ja, 4-0. Ja, dit is lekker om te channel, Nauta. Die positieve vibe. We hebben het hier in de eerste helft. Hoe dat al die spelers en meestal rond de technische staf hin onthoudt zijn enthousiast binnen. Ja, dat is natuurlijk iets wat je vaak in het begin van dit seizoen joggen. Dus zo bijzonder is het ik ben net. Maar het is wel leuk en die we trots zetten nou. Volgende week nog een oefenwedstrijd in Middlesbrough uit de Championship, het tweede niveau van Engeland. Middlesbrough, de ploeg waar ooit misschien wel een van op Abel en die van de verneemste spelers van Heerenveen ooit met Tagong. Nou, we het horen Afonso Alves. Leveren een heel soort yield op. Maar bij Middlesbrough had ze er eigenlijk nooit zo'n volle plezier van hoor. Komt daarna nog naar Qatar. En waarom naar Brazilië. Belo Horizonte van Zo Alves. Middlesbrough, Vlinier eindigt als 8e. Dus het publiek nou jongt van Robin van Persie. Dat zul je toch echt leuk vinden. Maar volgende week dus Heerenveen in Middlesbrough. In een soort supporters Vlinier die wedstrijd ik spelen dit hier weer. Een soort van mini trainingskampje, tripje. Een soort supporters 400 wie in de Vlinier Mai. Ik heb het idee dat er dit seizoen weer zo volle Mai in ongeveer. Speel ik een paar Nederlanders trouwens. Raf van den Berg, Pek Zwolle. Ik Delano Burgzorg. En dus dit ik al maar kijkt goed gaat. En Alex Bangura, oud-Cambuur speler. En dan hebben we nog Dijksteel. Die nooit volle spelen had in Nederland, maar hem opklom had via de lagere regio's in Engeland. Dit is dus aan de kant van Heerenveen. Luc Brouwers kregen natuurlijk eerder deze wedstrijd al twak in een tikje. En Cypriek wordt nou onnaam toch Drimitis Rallis. Dan denk ik dat Rallis wat meer... Nee, ik heb op hetzelfde plak niet, denk ik. Het is meer een vleugelonvaller. Misschien Saroui wel even op 10 of zo, maar het lijkt erop dat hij plak neemt op hetzelfde plak als Luc Brouwers.
Dimitris Rallis. Ik kan me vaststellen dat de meeste mensen hem dan het kennen. Wilst hij hier toch ik al bij Heerenveen spelen. In principe een spits. Spelen in de tardering vooral als vleugelonvaller. We spelen vrienden hier vooral bij Jong Heerenveen. Oostra, Nauta, foutloos. Ja, risico nemen, dat willen ze. En dat ging goed. Keulert, recht nummer 11 trouwens. Dat is toch gauw al onder de boeken. Oh, beetje onsympathiek trultje derde. Ja, Brouwer, dat moest eigenlijk van die bal afblowen. Keulert er goed tussen. Dit is slordig. Er komt dan toch het goal van Vallecano? Nee, Bennett. Want Eto'o had het scherp net bepaald op scherp. Nee, dit wie Randy Nteka trouwens. In de bal. Montiel, zodat Ratio er weer doorheen gaat. Stekbaltje is ja, eigenlijk in niemandsland, maar Keulert en Bokjevic joggen naar elkaar hoor. Saroui. Dicht op de goal, komt hij daar al vrachtje natuurlijk. Nou, krijgt een vrij trap mooi. Vallecano creëert in die tweede helft toch eigenlijk net al te vol. En als we wat creëren is het toch vooral toch
fouten in de verdediging aan de kant van Heerenveen. En als ze nou wat creëren kunnen, maar die Ratio, goeie vastzet vol. Maar het er dan uithelpen, maar een beetje geluk terug bok de fiets. Ten koste van een corner. Het wel heel erg vrij inkopt, hè, toch? Aridane Hernandez. Maar goed, nog wel relatief 4 bij de goal bij. Gaat hier voor de goal in, hè? In de opbouw aan de kant van Heerenveen. We hebben een rol van de keeper. En dan moet hier paas komen naar voren daar. Ja, nou, dat is het kan. Hij Brouwde zit al een beetje op slot nou. Ik kies weer opnieuw beginnen omdat deze bal via Cies voor de achterlinie gaat. Heerenveen vol na elke dag nog een centrale verdediger Keepje. Na het vertrek van Sven van Beek. Dat ziet natuurlijk al onderkomen. Sven van Beek die tegen mij Pelle van Amersfoort gaat naar dezelfde club in Qatar. Maar ja, Sven van Persie is maar even wat we zelf hebben. Nou, waar weet dat ze toch skekelen naar Ties Oostra, waar weet. Want nou net op basis van deze helden zeggen van, hey, sneeuwlitten die jongen. Zeker niet verkeerde paas, maar voor de rest degelijk onthoudt daar. Ja, dit is een middenbal. Komt ook wel een beetje omdat Rallies daar ja, onder het gong. Ingooi van Heerenveen. Bij die 4-0 vastsprong. Sarawi in de eerste helft dus de 1-0. 2 keer Karlsbak en een heel vrij afstandsschot nog van Simon Olsen. Brengt de stand dus op de 4-0 die we nou joggen. Tot de helft is het Heerenveen dat wel echt wat beter is. Zonder nou te praten over oppermachtig wijzen, maar gewoon beter. Oostra, bok de fiets. Druk zetten van Eto'o. Nee, Van der Hart. Ja, zo komen ze er toch voetballend wel aardig uit onthouden. En naar voren kon nee, die had het net gewoon. Karlsbak had het duel omgegaan, maar een van die centrale verdedigers, ja, of het nou die van de eerste helft bent of die van de tweede helft, dus ben al je grut sterk. Condé. Ratio Maringo, ik had hem weer waarom. Voel op de hoed zitten, terug Olsen. Ik ben eigenlijk daar nog clubs voor komen. Van Simon Olsen vind ik misschien wel een van de beste voetballers onder bal in elk geval bij Heerenveen. Thierry Massaroui natuurlijk. Ja, soms het idee dat als hij iets minder beskiën voetbalt en iets meer richting de goal, dat hij nog volle meedwang in dan dat hij nou Chalet. Maar Karlsbak. Zo, ja. Alle voorwaarden zijn we wel eens. Nou, dit is hier toch even zien, hè. Karlsbak. Ja, kijk, keren ze daar in het seizoen vaak over omhoog in onze podcast. De Spotcast. Van ja, hij had alle voorwaarden. Lang, snel, groot. Kipski nu gewoon doelpuntje maatje. En dan nog joggen dan nou dat. Nou ja, nou 4 voor wedstrijden spelen dus. Alle 4 wedstrijden scoort. Joert zelfs 2 keer. En nou let hij toch even even wat leuks zien. Ooit van dik 2 miljoen. Oerkocht van Viking Stavanger.
Olsen. Iepen naar de rechterkant. Pas is net goed. Tikka. En Martin. Cies. Aridane Hernandez. Ja, en we balbezit VRV rallies, dat was ook goed. Karlsbak. Ojan, ja, ik goed. Dan komt hij denk ik. Saroui 4-0. Nee, net. Hoi, hoe kan die hem missen eigenlijk? Die had toch minimaal op een goal wezen. Saroui. Ja, dat wordt dan een wolles om zijn. Dat hij misschien wat meer scoren had. En dit had Karlsbak toch ik wil wel goed. Ja, zo moeilijk is de paas natuurlijk ik net. Maar net al te vol opheen weer. Maar we wel concluderen dat deze bal van Saroui er wel iemand. Maar dat is de statistieken dus van hem een beetje omheen gemaakt. Nou ja, hij 44 wedstrijden van Heerenveen 8 keer scoort. In de competitie. En Jochik 10 assist. Dus ja, Sam Min is dat natuurlijk ook wel net. Goeie bal op en Tekka. En nog ETO daarvoor. Maar er sluit nou wat spelers on. En daar is die kopbal van ETO. Maar ik een katachtige redding van Mickey van der Hart. Ja, daar is hij. ETO. Andere lichaamsbouw dan zijn broer. Sorry nou, ik zit op de Sjen vreeg je dan al. Samuel ETO naar de livestream van Omroep Friesland. Samuel vreeg je toch al. Klim naar zijn broeken zit de Sjen. De Saffolste corner van deze wedstrijd. Daar is er een soort van hoorn. Kopbal, Ratio. Een goede kopbal. En dan misschien snel op een counter. Links, Saroui, rechts, Al-Sayed. Maar dat van de de hoorn. Heerenveen speelt dus morgen nog een besletten oefenwedstrijd in profteam van de VVCS. Werklezen voetballers die altijd die tarderingen kans krijgen. Dit is ik goed die toch rallies rond aan de linkerkant. En ik rond aan de rechterkant. Shot Saroui dat kiest voor de paas naar rallies. Ja, je keert penalty van Jan. En dat doet hij ik. Ja, dat is mooi. En terecht denk ik. Eerste helft in zeker in hek in denk ik hè, van je Kano. Nee, we hebben hier nimmer git. Ik zie dat Keulen de bal op eerst get. Git hier nim, want vriend hier. En hij wies naar Karlsbak. Dat is natuurlijk de spits. Een keer wat vertrouwen broeken. En een hattrick maatje. Nou ja, een officiële hattrick. Een beetje in één helft 3 keer achter elkaar. Nou, in één helft wel, maar dan zie je het Olsen nog tussen. Dus een officiële hattrick maatje dan nemen als hij hem scoort. Vlinier naam Tom Haaien de penalties of Tahiri. Die spelen natuurlijk net altijd. Karlsbak zit nou in elk geval clear. 83e minuut voor de 4-0. Karlsbak, jawel, heel goed. Wacht zit tot een keeper in de ene hoek leidt. En Karlsbak zit hem maar in de horenhoek in. En zo wordt het een 5-klapper. Zo, hij bloot langs je. Hij zit dan goed in de rechterhoek, net in het zietnetje. Penalty is altijd goed als hij in het zietnetje is. Maar hij bleef goed naar de keeper en hij zegt dat hij naar de linkerkant gaat. Hij zit op zelf in de rechterkant. Dus een hattrick voor Daniel Karlsbak. Ja, Drokkie beteerde achterin hoe het steert en hoe het rint. Nou, net naar de vereniging die het me een keer wil stellen.
nog iets 6 minuten te gaan in de tweede helft en de 4-0 vastsprong. En het publiek dat niet kijkt al song van Robin van Persie. Zo'n nou al sta op voor Heerenveen. Vrij trap voor Heerenveen, maar de onvierde Keulert. Ze laatst natuurlijk even een interview doen met Robin van Persie, de trainer. En dan is even Jerre. Dus hij burgerlijk het of passeert. Het vrij trap in elk geval om Boktovic. Ik geloof net wat heel slim is. Maar ze heeft vregen Robin van Persie of Keulert nou definitief de nieuwe onvierder is. Wat Karlsbak misschien wel de nieuwe spits is. Ik denk dat die laatste nog net al te volle uitspraken was heel. Hoe de onvierde misschien wel. Misschien dat hij die kan al maken. Het geraamte stiert in elk geval. Of het nou Nicoliescu of Karlsbak in de spits wordt. Of Van der Hart of Noppert op goal. Ik denk eerlijk zijn wel Noppert. Maar goed, wat dan misschien. Achterin liep het wel aardig steen. Zullen wel een centrale verdediger bijkomen. Middenveld met Condé, Olsen en Brouwers liep het toch ik wel redelijk complementair onder Coron Houta. Achter die middenvelders zitten dan nog jongens als Ties Oostra die nou dan centraal achterin zit. Maar ik en Espen van E. Isaiah Ahmed die nou op de bank zit. Er is nog een jeugdspeler die het laatste tijd wel aardig wat minuten krijgt aan de kant van Heerenveen. Dit is slordig. Precies maak ik een doortreding. Maar hoe die middenvelders dus, hij nog Levi Smans, die morgen expeditie in de VVCS, Espen van E. En Soe misschien nog een middenvelder bij kennen. Maar ik geloof net dat ze dat van plan binnen. Voorin denk ik dat er al nog wat bij komt als er nog hier vertrekt. En dan zullen het dan, als er hier vertrekt voorin, dan is het zo. Saroui, dit is dan een risicovolle bal van Oostra. Het ook hoe er net bij. Oostra als Sayed net heel volle van Sjoen. Gewoon wat slordig onder de bal zo nou en dan. En maakt het dan een doeltreding. Had wel wat, hij het gevoel. Goed Scott, ik heb ik al een keer scoort in Pek Zwolle van de weekend wel een goede goal. Hebben we net Sjoen dat Scott. Zo. Het had net door, hè, wat Rayo Vallecano Sjellet. Jongen. Is de helft weer wel aardig. Kun je echt wel zien dat die een goede voetballers hebben. Vooral fysiek sterke ploeg dus. Maar de helft ploeg. Ik weet een verschrikkelijke balsis. Van Cies. Saroui dan. Ja, zij zit nog mooi naar 4. Keulert. Saroui. 2 mannetje in Oerum. Eentje voorbij. Zie ik het hem weer op. Trucendoos. Hop, draaien keren. Waarom met Keulert. En een ingooi in de laatste minuut van deze wedstrijd.
dus even ruzie tussen Olsen en Eto'o. Krijgt toch nog een gele kaart. Wat er nou ook gebeurde. Er gebeurde een beetje bloed in de Zietsveld. Heet gebakerd. Mandje. Man van de wedstrijd, Daniel Karlsbach. Ja, dat kon natuurlijk in het hoors. Als hij nou kramp had, en even geholpen wordt door de Roemeen, Ratio, toch sympathiek. Oh, en schiet af de fluit het foto. Luc Timmer, volgens mij kwam er geen seconde bij. En ik denk dat ze daar bij rijden van de Kano maar al te blierd maar binnen. Dus dan wint Heerenveen dus dit duel met 4-0. En dat is toch lekker. Maar nog één oefenwedstrijd te gaan van de weekendje in Middlesbrough. Daniel Karlsbach, de grote man aan de kant van Heerenveen met 3 doelpunten. Dan zoeken we even waarom naar de doelpunten. Dit weer in de eerste helft, 18e minuut van het duel. Sarawi mooi hier voorbij, 12 mooi. Draaienman voorbij en dan maar een beetje geluk. Get die bal die van Rochting verloren wordt. Voor de keeper hinnen. En zo kwam Heerenveen op een 1-0 vastsprong. Tweede helft, een soort wissels aan de kant van Raja Vallecano. Tiest Oostra erbij bij Heerenveen in plaats van Sam Kersten. Hele goede jippenbal. Brouwers, hoe het goed het Osjoch. En hier krijgt hij rest al de goal in de 40e minuut van Daniel Karlsbach. Die er dus uiteindelijk maar liefst 3 matches zal. Het was er net beter op bij Vallecano in de tweede helft. Je werd balverlies. Goeie actie van Sarawi. Karlsbach houdt goed het Oesjoch. Als hij het lid in eerste instantie de bal van hem springen. Zet dan goed toch. En dan gaat die bal er, hoe dan ik, in. Karlsbach, de jonge Noor. Alle oefenwedstrijden, alle 4 van Nauta scoorde hij. En hier scoort hij zijn tweede. En daar zit het net blauw, want Karlsbach scoorde ik zijn 3e doelpunt van deze wedstrijd. Sarawi. Maar eerst even de attentie van de mooiste goal van de wedstrijd. Hier luidt Luc Brouwers toch nog goed. We hebben en een keer het schot van Simon Olsen. Een heerlijke in de vierde hoek. Condé loopt het als net. Mooie goal van Olsen. 4-0. En hier komt nog een penalty. Hier wordt Dimitris Rallis onder Ruudlijn terug. Goembo. Terug de penalty. En Karlsbach zit hem in de rechterhoek. Wie de keeper naar de orenkant gaat. En zo komt Heerenveen. Net eens zozeer echt flatteren op een 4-0 vastsprong. En ik eindstaan. Prima voetbal, jongens en nou en dan. Leuk voetbal ik. Vooral voor deze Daniel Karlsbach. Wordt hij de naaie spits van Sportclub Heerenveen? Of wordt het toch nog Ion Nicolaescu? Die zal mooi spelen dus in een besletten oefenwedstrijd. Het is in ploeg van VVCS. Hij zwaait hier naar, zo zit hij voor me, zijn vriendin. Die sinds zijn heel hier in Heerenveen bent. We houden ermee op hier in het Abelester Stadion. Volgende week is er nog een oefenwedstrijd die wij live uitzoeken. Het is weer sale bij Bol. Oh, daar kun je niet omheen. Met alleen deze week toilet- en keukenpapier van Page en Kleenex nu met 50% korting. En wasmachines en drogers van onder andere Miele en Bosch nu met tot €200 korting. Scoor de beste deals bij Bol. Als je geld opzij zet in jouw extra pensioenpotje, kun je heel wat belastingvoordeel krijgen. Dat maakt het echt een stuk aantrekkelijker. Kijk op brandnewday.nl.